gebied naar de topklasse. Het is vandaag 27 mei. Dit is het PLMA-journaal. Thaiboxvereniging Quinn Gym hield zaterdagavond in Venray voor het eerst een Thaibox-gala. In de ring in de Wetteling kwamen tientallen Thaiboxers in actie in verschillende klassen. De hoofdact vormde de partij tussen de Nederlandse topper Dennis Stolzenbach en Raymond Welborn. Deze partij werd gewonnen door Welborn. Voorafgaand kwamen de eigen vechters van Quinn Gym in actie, onder wie een groot aantal nieuwelingen. Zij hadden sterke tegenstanders. Eigen vechter Burak Shahin wist in zijn partij wel zijn tegenstander in de tweede ronde knock-out te slaan. Een mooie prestatie van de C-klasser. Het gala was volgens organisator Michiel Gerlach druk bezocht en verliep geheel zonder incidenten. Vanmiddag was de officiële opening van het Struinpad. Jongeren van de Lindenhof hebben een 2 kilometer lang wandelpad aangelegd in het natuurgebied van de recent geopende klimaatbuffer. De Lindenhof is een dagactiviteitencentrum in Wansum voor mensen met een beperking uit de gemeente Venray. Zij benaderden Staatsbosbeheer met de vraag of er werk te doen was in de natuur voor hun cliënten. De eerste activiteit was het reinigen van een poel. Tijdens deze werkzaamheden kwam het idee om een wandelpad aan te leggen. In totaal zijn de cliënten een paar maanden bezig geweest. Ze zijn eerst begonnen samen met mijn collega Ralf, hebben ze het pad uitgezet in het bos. En vervolgens zijn ze het helemaal gaan vrijmaken. Een aantal bomen weggehaald, bramen weggehaald, helemaal vlak gemaakt. En nu kunnen mensen er mooi wandelen. Staatsbosbeheer heeft veel ervaringen met stichtingen zoals Mensana, Dichterbij en bijvoorbeeld de TBS-kliniek de Royse Wissel. De samenwerking tussen Staatsbosbeheer en de Lindenhof was een bijzonder project voor beide. Wij hebben een hele hoop klussen liggen in de natuur. Kleine klussen, grote klussen, werkzaamheden. En de Lindenhof kan die klussen zelf invullen wanneer ze dat hun het beste uitkomt. En wanneer het met hun mensen het beste uitkomt. Die samenwerking verliep eigenlijk heel erg soepel. Omdat Staatsbosbeheer heel veel aanbod heeft in werk. Ook een diversiteit aan werkzaamheden. Maar ook geen druk uitoefent op ons als instelling om met cliënten het bos in te gaan of andere werkzaamheden te verrichten. In totaal hebben zo'n 15 cliënten meegewerkt aan het wandelpad. Niet iedereen was meteen enthousiast toen met het project werd begonnen, maar dit veranderde al snel. In het begin was het heel erg wennen, maar je merkt dat in de natuur straalt een bepaalde rust uit en dan nemen cliënten heel snel over. En tijdens de werkzaamheden is genieten staat bovenaan, dus de cliënten moeten een voldaan gevoel hebben van de dag. Maar dat ontstaat vanzelf. Er ontstaan hele leuke processen in de natuur. Van samenwerking, maar ook van het enthousiast worden door wat ze zien, door wat ze voelen. Dus meer gericht op beleving. Jasper Holtakkers is cliënt bij de Lindenhof. Hij heeft hard meegewerkt in het natuurgebied van de klimaatbuffer om een wandelpad te creëren. Wat hebben jullie hier allemaal gedaan? Nou, de pad vrijmaken en zo. Hoe doe je dat? Nou, bijvoorbeeld takken afzagen. Hoe vind jij het om in de natuur te werken? Ja, het is lekker gezond als het niet te erg stinkt. Hoe bedoel je, niet te erg stinkt? Nou, soms als er koeien in de buurt is, dan bijvoorbeeld, dat nogal dan af en toe eventjes kan stinken. En dan krijg je die vervelende vlieg om je heen. Het wandelpad van 2 kilometer is vanaf vandaag voor iedereen toegankelijk. Mocht u het leuk vinden om deze ook te bewandelen, de start is aan de Berkenstraat tussen Blitterswijk en Meerlo, schuin tegenover de visvijver. Jongere kinderen laten ruiken aan techniek en ze laten kennismaken met het aanbod in de regio. Dat was dit jaar opnieuw een van de doelen van de Kiestechniek. Bedrijven uit de buurt presenteerden zich zaterdag tijdens de Kiestechniek Bedrijvendag in het bedrijfspand van gasbedrijf PMA Manufacturing aan het publiek. De aanwezige kinderen en belangstellenden werden via een uitgezette route langs verschillende bedrijven uit de regio geleid. Hun boodschap: kies voor techniek. De voetbaldames van Venray zijn er opnieuw niet in geslaagd te promoveren naar de topklasse. Venray verloor zaterdagavond thuis de finale van de na-competitie met 0-2 van de Knickerbockers nadat het eerste duel in Groningen in 3-3 was geëindigd. De Knickerbockers kwamen in de 35e minuut op voorsprong via aanvoerster Maxime Jackson. Vlak voor het rustsignaal wist Venray pas de eerste grote mogelijkheid te creëren. Glenda van Lieshout speelde zich op rechts knap vrij en gaf een afgemeten voorzet op spits naar die van de einde.
Die zag haar kopbal op de paal uit elkaar spatten. En ruim 10 minuten voor het einde gooide de gasten het duel op slot. De snelle Paulitra gaf van rechts voor, waarna invalster Lieke Bouma de 0-2 binnenknikte. De nederlaag was een zware teleurstelling voor aanvoerster Lotte Koppers. Ja, heel erg jammer inderdaad, maar ik denk dat het vandaag, er zat niet meer in. Maar evengoed natuurlijk hartstikke jammer. Er zijn er een aantal toch wel flink te balen in eigenlijk. Na het gelijkspel in Groningen had iedereen in het Venrijkse kamp geloof in een goede afloop. Ja, nou dat hadden we zelf eigenlijk ook wel. De uitwedstrijd ging voor ons redelijk goed. We hadden daar eigenlijk moeten winnen. Dus we hadden eigenlijk wel hoop op een goed einde hier. En we gingen er hard voor, maar we begonnen gewoon niet fel genoeg. En dat heeft ons een beetje genekt eigenlijk. Misschien de zenuwen, misschien stress, bang, ik weet het niet. Maar, In 2 duels had Venray vooral moeite met het fysieke spel van de Groningse voetbaldames. Ja, dat klopt. Ze zijn fysiek heel sterk. Dat hadden we in de uitwedstrijd ook al gezien. En daar hebben we ook op getraind deze week. En vooral de hoge ballen die voorkomen, waar ze heel erg goed in zijn. En toch gaat het vandaag weer mis. Dus daar waren we gewoon niet tegen opgewassen. Buiten de kans op de paal, vlak voor rust, heb je ook eigenlijk weinig af kunnen dwingen aanvallend. Ja, daar heb je helemaal gelijk in. Ja, daar kan ik niks verder op zeggen. Heel weinig gecreëerd eigenlijk. We hebben gewoon enorm hard geknokt. Maar voetballend kwamen we er zelf eigenlijk niet aan toe. Venray grijpt voor het derde opeenvolgende jaar naast promotie naar de topklasse. Een bittere pil voor de Venrayse voetbalster. Ja, ik ben eigenlijk een van de weinigen die het ook 3 keer meegemaakt heeft. En je hoopt eigenlijk van 3 maanden scheepsrecht. Alleen het gaat niet op. En het is natuurlijk hartstikke zuur, maar we hebben even een heel goed seizoen gedraaid. Zeker met 8 nieuwe spelers. Dus ik denk dat we even heel tevreden terug kunnen kijken op dit seizoen. En wie weet volgend jaar gewoon een lekker knallen opnieuw in de hoofdklasse. En daar gewoon ons best voor doen met een nieuwe trainer. Hoe ziet de toekomst eruit? Gaan er speelsters vertrekken of komen er nieuwe bij? Nou, er waren nogal wat twijfels. Er is er nu toe 1 die zeker weggaat, dat is Marlies. Voor de rest zijn er nog een aantal twijfelgevallen. En ik denk dat dat de komende week duidelijk wordt. Nu bekend is, sommigen wouden ook wachten tot alle wedstrijden gespeeld waren. Dus ik denk dat de komende weken daar duidelijkheid over komt. En wat ga je zelf doen? Daar ben ik ook nog niet helemaal over uit, nee. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot dinsdag 12 uur 's middags. Dinsdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog. Morgen overdag is het overwegend droog. 'S Middags wordt het vrij warm met 21 graden. In de namiddag en avond komt er meer bewolking en zijn er meer buien. Ik wens u een fijne avond en graag tot morgen.